Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Het is zaterdag 5 december, pakjesavond dus. Fijn dat u kijkt. Straks het weekoverzicht, maar we beginnen eerst met het nieuws en het weer van vandaag. Hoi Manon. Hallo. Heb je nog wat letters over? Want ik ben een beetje last minute. Ik heb er nog eentje nodig, een N. Ja? Ja. Vol verwachting klopt ons hart. Vanavond is het zover, pakjesavond. Maar voor sommige hulpzinten was het nog even stressen om alles in huis te halen. Over de chocoladeletter hoeft Sint zich geen zorgen te maken, want die kan last minute nog worden opgehaald bij het chocoladeletterloket in Middelburg. Ja, wij hebben sowieso een loket gemaakt waar heel makkelijk afgehaald kan worden. Maar wij hebben natuurlijk ook de mogelijkheid, omdat we alles zelf produceren hier, om nu nog letters te maken en zelfs cijfers te maken die nog voor 5 klaar kunnen zijn. En er ligt nog wel een kleine voorraad, maar straks als er nog een bestelling komt, dan gaan we gelijk mee aan de slag en maken we gewoon nog wat er gewenst wordt. Er hoeft niemand te vrezen dat hij vanavond zonder een chocoladeletter zit. Met de chocoladeletters zit het dus wel goed, maar pakjesavond kan natuurlijk niet zonder cadeautjes. Ook in de speelgoedwinkel waren nog wat hulpzinten die snel een cadeautje moesten halen. Vanavond pakjesavond, bent u er klaar voor? Nee, nog niet helemaal. Nog een cadeautje voor een neefje. En lukt het een beetje? Er is nogal veel, dus ik doe mijn best. Het blijft toch soms een moeilijke keuze. Wat moet je kopen voor de kinderen? Dus nog even de laatste dingetjes. En we maken er gewoon een leuk feestje van, hè? De boosheid bij de papierverzamelaars van VV Arnhemuiden is groot. Een aangestoken brand legde een van de containers in de as. En daardoor is er rond de €6.000 schade ontstaan. Deze week pakten ze hun werk weer op, maar de ravage was flink. Nou, ik kwam aanrijden. Ik dacht, er is niet veel oud papier, want ik kijk tegen een donkere achtergrond aan. Dus ik dacht, maar meestal zie je een heel stelletje dozen staan. Dus ik dacht, er is weinig. Maar toen op 30 meter daar zag ik het. Dus helemaal afgefikt. Ja, dat was een puinhoop. Daar was niks meer van over. Al meer dan 30 jaar wordt er papier ingezameld voor de voetbalvereniging. Met het geld worden bijvoorbeeld activiteiten voor de club betaald. Zeker nu in coronatijd is dat geld een leuk extraatje. De verzamelaars hebben dan ook geen goed woord over voor de dader. Nou, je bent kwaad natuurlijk, hè. En ja, je zou bijna zeggen van, ik hoop dat de dader nou eens eigenlijk kon melden, dan had hij de sloot in daar, bij wijze van spreken. Gelukkig voor de oud-papierploeg heeft de dader zich inmiddels gemeld en heeft hij beloofd alle schade te vergoeden. Welke hond heeft de beste neus van het land? Dat wordt dit weekend uitgemaakt op het Nederlands kampioenschap speurhonden in de polder bij Zaamslag. 12 baasjes en honden doen aan de wedstrijd mee, onder wie een voormalige profdarter met zijn hond Sky. Zodra je deelneemt, dat is het net als met darten, heb je kans. Alleen je hebt hier te maken met een levende haven waar je dus weinig of geen controle over kan hebben. Dus dat is altijd afwachten, maar je doet mee. Je zit bij de beste 12 van Nederland en dan is het afwachten op de dag zelf. Ik heb voorheen altijd goede resultaten gehad, dus dat hoop ik ook dit jaar weer te halen. De honden moeten een strikt parcours volgen door een akker en 7 voorwerpen opsporen. En dat is in omstandigheden zoals we hier nu hebben, op deze akkers, giga moeilijk. Ook al omdat de deelnemers komen uiteraard uit heel Nederland. Deze omstandigheden kunnen we in een heleboel provinciale afdelingen niet trainen, omdat we dat gewoon niet hebben. Dus het is vooral deze omstandigheid, vandaag op de akker, is het extra moeilijk. Morgen vindt het tweede deel van het kampioenschap plaats. Deze honden moeten dan opnieuw een speurtocht afleggen, maar dan op een grasveld. De hond die dit weekend het meeste aantal punten haalt, mag ons land volgend jaar vertegenwoordigen op het wereldkampioenschap in Finland. In de afgelopen 24 uur zijn er in Zeeland 86 mensen positief getest op het coronavirus. Een kwart van die positieve testen komen uit de gemeente Rijmerswaal, meldt het RIVM. Na Rijmerswaal komen de meeste nieuwe besmettingen uit Sluis en Terneuzen. Op Noord-Beverland werd voor het eerst in ruim een week weer iemand positief getest. Er zijn geen nieuwe overlijdens- of ziekenhuisopnames gemeld vandaag. Soeburger Marco Stro presenteerde deze week een verhalenbundel met sprookjes. Het resultaat van een schrijfwedstrijd waar 50 mensen aan meededen. 26 verhalen haalden de eindstreep. De helft is ongeveer Zeeuws. Uiteindelijk komen mensen uit heel Nederland, Ameland en ook Overijssel en Drenthe. Maar de meeste schrijvers zijn Zeeuw. Goed zo, Amara, kweelde de hofdame. Mokkend lenterde het joch achter de statige dame aan.
Stro wil graag mensen inspireren en hoopte met een wedstrijd iets los te maken. Wat ik vooral wilde, was op deze manier mensen die dus inderdaad echt zoiets hadden van ja, ik zou willen schrijven, een podium bieden om ook in ieder geval een keertje in een boek terecht te komen. De lockdown was volgens hem een ideaal startpunt om borrelend schrijverschap naar boven te laten komen. Ik denk dat die lockdown wel echt gewoon een besef heeft doen maken bij mensen van ja, oké. Dus als ik er echt de tijd voor maak en het voor heb, dan kan het wel. En ze leeft nog lang en gelukkig. Het ging eerst nog stroef met de zonneschijn, maar er waren al een paar opklaringen en dunnere wolkenvelden geven vaak het mooiste ochtendrood. Maar het was geen ochtendrood water in de sloot, er kwam juist op meer plaatsen wat zon bij. Wel zorgen die bredere opklaringen voor een vrij koude Sinterklaasavond. Het vriest nog niet, maar het komt toch al dicht bij het vriespunt later vanavond. En vannacht lopen de minimumtemperaturen uiteen van -1 tot +2. De wind neemt ver af en er is dan ook kans op mistbanken en gladheid op kleine bruggen en viaducten. Dus we krijgen morgen een koude, maar wellicht een mooie start met af en toe wat zon. Morgenmiddag komt er een lage drukgebied uit Duitsland langzaam onze kant op. Het raakt dan geleidelijk aan bewolkt en vanaf maandagnacht is er kans op regen. Maximumtemperatuur morgen 4 à 5 graden. En dan is maandag een bewolkte dag met vooral 's ochtends periode met regen, een west- tot noordwestenwind en maxima rond een graad of 6. Maar dinsdag en woensdag zijn weer vrij kalme dagen met af en toe aardig wat zon en 's nachts en 's ochtends kans op mistbanken. En tot zover Zeeland Nu voor dit moment. Wat fijn dat u naar ons aan het kijken bent. Zometeen ziet u ons weekoverzicht. Het belangrijkste nieuws is dan wat voor ons ligt. Tot zo.